Die poes van jou. Miauw. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Ga je nou zeggen dat ik deze trui altijd aan heb? Nou, het is of die gisteren. Oh, dat is gewoon echt niet waar. Ben jij zomers gekleed? Weet je dat je echt al de zesde bent die dat zegt vandaag? Kun je me even helpen? Ik heb een kaartje gekregen. Even voorlezen met jouw koffiebruine stemgeluid. Heb je miauw? Heb je miauw? Arme Martijn. Het zit ook niet mee. Ik weet uit ervaring hoe pijnlijk een gebroken teen is. Heb je een gebroken teen? Ja. Leuk dat je naar mijn vlogs kijkt. Maar ga door. Sterkte en beterschap. Groetjes, Carolina. Wat leuk. Ik heb het van Gerard Ekblom gekregen. Voor mijn verjaardag ooit een keer. Een stylist? Ja. Toen zei Gerard, je krijgt een stylist en die heeft me toen dit aangemeten. En zo'n blinde stylist is natuurlijk wel goedkoper, dat snap ik. Maar is het gek als ik hier op mijn sokken ga rondlopen, denk je? Of lijkt het aan stelleritis? Nou nee, als ik jou zie hinkelen, dan lijkt mij dat wel verstandig. Heb je wel eens een keer iets gebroken? Ja. Wat dan? Mijn pink. Hoe kwam het? Ik ging over een baksteen fietsen. Dat was deze. En toen ging ik landen op mijn pink. En toen was die en gebroken en stond die andersom. Oeh, die staat ook wel heel hoog. Ja, hè? Ik zat vroeger bij Luf. Oh, kijk, ik heb wat een prachtsokken. Volgens Bram is die dus hier ergens gebroken. Maar waarom fietst iemand over een baksteen? Hè? Ja, dat is een hele goede vraag. En met terugwerkende kracht vind ik het zelf ook heel dom. Maar ja, ik was 10, hè. Jemen, nee, dat is al 4 jaar geleden. Ja. Ik klootzak. Dus ik loop met deze, ik maak het wel de andere kant op, dan kan je het goed zien. Ja. Kijk, ik loop met deze dus zo, want mijn botox is uitgewerkt. En met mijn linker loop ik dus zo. Welkom bij Lingo. Silke, ja. Jij wel een keer iets gebroken? Ja, Mart. Oh. Nee. Ja, zo, echt. Jelte itis. Hij is heel ietsje krommer, maar het is eigenlijk bijna niet. Doe ze naast elkaar? Ik heb ooit een liesbreuk gehad toen ik 2 was. Maar liesbreuk is toch dat de dokter dan je ballen gaat voelen en dat je zo overblaast en... Nee, je lies, niet je ballen. En maar bij jongens gaat hij dan aan je ballen voelen? Nee, bij meisjes gaat hij in de lies zitten. Deed jouw dokter dat bij jou aan je ballen? Ook als hij verkouden was, heel gek. Zeg Jeroen, Martijn. Jij hebt gebingewatched, hè? Ja, nou het grappige was, ik zette een oude vlog van je aan en wat YouTube dan natuurlijk doet, is dat YouTube alles achter elkaar plakt. Ja. Dus ik wil niet zeggen dat ik zeg maar met een dekentje op de bank en een kopje thee alles achter elkaar heb gekeken, maar het stond aan. Dus ik hoorde steeds, ik was ondertussen andere dingen doen in mijn huis, en hoorde ik steeds dat die poes van jou... Ik heb 3 keer mijn arm gebroken. 1 keer toen ik van de wip afgevallen ben, 1 keer ben ik van het klimrek gevallen. En ik heb mijn arm nog een keer gebroken, ja toen werd ik geduwd door een vriendje. Ik vind het wel oprecht heel leuk. Ja? Ja, ik kijk er met plezier naar. Ik weet niet waarom. Dat is natuurlijk eigenlijk heel stom. Je zit ook een beetje naar een poes te kijken. Wat gebeurde er net? Ja, dat er een luisteraar belde. Die zegt, nou heb ik een keer stem bij de persoon. Dan kijk ik altijd Martijn's vlogs. En daar ken ik je van. Ja. Voor mij was het Wilke. Uit Stiens. Ja. Wauw. Dus, nou, doe ik een shout-out. Shout-out naar Wilke uit Stiens. Leuk dat je kijkt. Ja. Hallo. Hey. Hey. Was het te veel of zo? Zeg Bram, heb jou is iets gebroken? Niet echt. Uitgerekend bij jou stelt hij niet scherp. Ik doe het wel even opnieuw. Okay. Bram, heb jij ooit iets gebroken? Ja, niet. Nee. Ik had tegen deze Bram. Sorry. Nog een keer. Bram, heb je ooit iets gebroken? Nee, dat is maar niet. Behalve Mark. Ah. Joris, heb jij wel eens iets gebroken? Nee. Hoe gaat het met de sleutel mee? Toch? Goed. Ja? Doe het nog pijn? Nee, als ik een tas draag. Oh, kun je het nog zien? Ja. Oh, en als je dat hier ergens zie dit stukje uitsteken hier? Ja. Ja, dat is al die plaat. Is het een sinus, tangens of cosinus? Nou, dat weet ik niet, want ik heb maar 1 zijde. Nee, niet het sommetje schrijven, het is op, niet als je op je rekenmachine doet, maar zoals het er zonde uitziet. Welke driehoek is het? Van die 3 die eronder staan? Is dat naast elkaar de onderste? Goed. Oké. Okay. Het brandt toch slim, hè? Ik ook. Zo. Ik had het echt niet. Doei. Doei, hè. Was je op dat je niet uitgeleid in de sneeuw? Doe je wel vaker, toch? Ja.